Yo gasten, welkom in een nieuwe vlog. En dat zal hier een beetje een rare vlog zijn, dat zal hier een quarantainevlog zijn. Je hebt het eerst al gelezen in de titels. Nu weet ik nog niet of ik corona of niet, dus ja. Kijk, ik telefoon gekregen van Brussel dat ik in contact ben en kom met wie die besmet is. En dan zo hele soepen. En uit heb het uit, getest geweest, dus toch in mijn neus. Oh, stop, eventjes pauze in de vlog hier gasten. Het is dit voor een slokje. Vanillemelk, hey, santé! En sowieso 10 dagen quarantaine. Morgen nog niet slecht weten, dus iedereen weet nog wel dat corona heeft, toch niet, want dat staat in de titel. Maar dus, ik heb gepijst van, god, voor de 10 dagen tussen zitten. Ik zie dat eigenlijk wel niet zitten. Hè. Ik ga een corona-vlog maken. En ja, dus corona, quarantaine-vlog, we zien het wel, gasten. Dus ik ga alle dagen de evolutie pakken. Oh, pakken dat corona, ga ik alle dagen de evolutie filmen. Ja, hoe dat is met ik gasten, nee, ja, dat je er ook weet. En dat geen corona is, ja, toch alle dagen kan je het wat doen, maar ja, moet ik wel in mijn rust blijven? Nee, blijf in uw kot. Zeggen zoals van, nou ja, kijk, nu moet ik ook in mijn kot blijven. Het is vrij spitten assen, maar ja, kijk, het is wat dat is, niet aan te doen. Ja, ik ga eigenlijk heel eerlijk zijn. Eigenlijk, nu al zo naar de avond toe, een beetje een hoestje, een beetje zeer in mijn hoofd en zo, mijn lichaam nu een beetje stif en stram is. Nou, het slaat, we moeten de uitslag afwachten. Morgen gaan we dat dus weten, ja. Weet ik niet hoe dat uitziet, er staat even een doen en in een busje stonden, zoals ze dat toen hebben staan, dat ik weet niet waar ze eerst en toen een test en zo toen baan vrees naar ik, ja. Nou, iets wat, we gaan het allemaal zien. Tot morgen, gasten. Yo. Yo, gasten, ik zit nu juist te water. Vannacht heb ik eigenlijk niet goed geslapen. Ik heb vannacht al geslapen met 39,2 graden koers. En vannacht een app gestaan, ook met 39 graden koers. Oh, pardon. Ik heb enorm gezwet ook, ja, dat is hier niet oei, man. Ik heb een holzijde uitslag, maar ja. Ik durf hier verder een bladje te schrijven dat ik ziek ben. Ja, hoe zie je me hier staan ben? Dat is, en ik heb eens een koud en koken dieet. Als je in mijn rug moet hoesten, dat is niet oei, man. Ik ga nu zeer in de douche kruipen, maar ja. Van al dat zweet, ik stink een beetje, misschien riech het wel, maar goed wat. Ik ga zeer van douchen. Tot ze binnen, gasten. En doe je de klok, hé. Niet plooien, hé, wat verdikken. Yo, gasten, we zien nog, ik heb weer in de hals van de zelfde dag, hé. Zij getelefoneerd en ik ga het heel kort doen. Ik heb corona. Welke variant dat is, gasten? Zijn dat niet kunnen zeggen tegen ik, hoog besmet of niet hoog besmet? Oh, weet ik dat eigenlijk ook niet. Ik voel me enorm slop, hé. De kwaliteit van de camera dat vlees ook niet in orde zijn, ja, qua belichting en al. Met de micro zet ik er ook niet op, want ik heb er echt hoesten voor. Ik heb er voor mijn partage moet openpakken. Achter 6 uur in mijn nest te liggen. Voor toen toch, ik heb eruit krevelen, zeg maar. Ja, voor iedereen als ja, hou. Dat is hier niet meer voor te laten, nee. Doe iets laat, we blijven deur gaan. Allee, tot morgen, ja, vanavond maak ik een filmpje in Repa. Ik heb mijn cursus nog niet mee vanavond. Ik ga ook alle dagen up-to-date doen. Ja, zwart, kijk. Hoe zijn er klok? Nog een keer. Salut gasten, en slaap allee. Ja gasten, we zijn hier weer, hé. Het gaat goed met ik. Het is een heel groot voordeel aan heel die corona-zeveren. Mama en papa en ik en alle drie topen. Dus ja, eigenlijk quarantaine, we zitten weer alle drie topen, we zijn aan tafel tegen. Ja, wij zijn toch alle drie. Geen probleem, hé. We zijn een beetje slecht hebben staan. Vannacht ook slecht geslapen eigenlijk. Ja, rond 3 keer waar ik kom, rond 4, rond 5, rond 6, 6,5. En 7 dat ik zei, wat voor die nu al heb staan. Ja, je kunt dan moeilijk blijven liggen, stinken in bed. Ja, weet je wat, het is nu eigenlijk alweer avond. Ik heb geen courage gehad overdag voor te filmen. Ik kan geen hoesten, klaar in mijn bed. Ik ben nu aan het kijken naar een serie uit Netflix. Hoe noem je dat? Over water. Oh ja, dan moet je met het ook bezig zijn, gasten. Oh ja, wat moet je anders hele dagen doen? Ik ga mijn auto wassen en al. Ja, mijn oor is raar. Maar ik ben nog een beetje ziek, hè. Dat is niet voor mij te laten, vind ik. Allee, tot morgen, hè. Ik ga je er wel up-to-date doen. Voilà, we zijn het dus bijna geraakt. Dus, we zijn er weer bij de volgende dag. Ja, weer een kort van asme, vele oesten, mijn neus zit ook heel verstopt, enorm veel flum. En maar overal, het minste beweging dat ik doe vind, mijn rug is hier tot, mijn nek is hier tot. Ja, overal spierpijn, gewrichtspijn, dat is hier niet normaal, hè. Ik zei, weet je wat, hè? Ik zal een keer in bad gaan. Kun ik dat zeggen, ja? In dat bad ga ik me dat plooien zijn. Wat ga ik daarin doen in dat bad? Magnesium. Magnesium is eigenlijk stif goed voor de spieren en gewrichten. Dus ja, ik zei, dat zal wel een beetje aan hier. Ik hoop dat daarin zien. Allee ze. Ja, ik wil zien als er nog volgende stukjes in een YouTube video komt. En anders ben ik verdronken in gasten. Hoe mag ik bellen naar een redder of zo, waar ik kan kijken. Ja, zo verdronken is een bad zullen. Ja, ik stink ook alweer een klein beetje. Vannacht heb ik weer redelijk veel gezwet. Mijn cursus is ja, zo goed als over. 36, 37, oh. Dat is wel beter dan in een 39. Ja, als voor dat vindt, dat was veel. Hè. En kan je er verzekeren, als je aan de cursus vindt,
was ik al zo pardon, van de kurs was ik al zo'n beetje aan het zweven vind. En dan ik al zo rap van links naar rechts keer, dan kwam ik allemaal naar achter. Dat heel raar. Dat was echt juist dat ik serieus in drank gezeten had. Doe iets wat, ik ga in bad. Tot ze weten, gasten. Ik zal een update geven als ik er goed en wel bij uitgeraakt. Voilà, zeg. Let op wat ik beloof dat als ik uit bad kwam, ging ik nog een stuk knippen voor de vlog. Per jaste zeg. En zoals hij zo gedaan he. Oh, dat bad heb je echt te veel deur gedaan. Mijn luchtwegen zijn zo lekker een beetje omhoog staan en kunnen weer goed beter inademen, maar het is zo nog lastig. Vanaf dat ik een beetje bewegen of doe, ik ben daar best naar de pony's geweest. En ja, direct daar naast me. En ik heb ook courage gevonden voor hier dat ik het toe aan zeg. Kijk, ik er hier zelfs. Let wat je er kunt zien. Wacht, ik ga dat hier eerst even weer op mijn tafel zetten. Dat is eigenlijk een stabilisator, want nu, ja, je ziet er aan, dat is allemaal redelijk. Dat is heel moeilijk voor mij te werken, heb ik al gezien. Je moet dat heel instellen en doen. Ik heb er voor het moment geen ding voor, geen fut voor. Ik zal dat wel een keer doen, ach, een beetje beter in orde ben. Ja, we zullen het doen. Ik heb het gewoon niet echt bedoeld voor hun te vloggen, kijk maar zo. Ik heb een ding maken van een auto die passeert of zo. Ja, ik van plan van meetings te doen, auto-meetings doen. Voor dan ook te filmen en te doen. Dat komt allemaal dit in orde, dat is de puppen. Vanavond ga ik het nog een klein beetje, ja, voortkijken naar mijn serie. Ja, meer kan ik ook niet doen. Wat heb ik gegeten vanavond? Stutten met salami, ja. Ja, mijn smaak is ook een klein beetje weg aan het gaan, dat moet ik wel zeggen. Het smaakt dan zo'n beetje allemaal naar cacio. Met een cola drinken. Oh, dat smaakt nou met een cola. Maar de hazen proef ik niet meer. Het is raar, het is echt raar. Ja, iets wat, dan komt dat allemaal goed eerst. Mijn neus zit dan zo een klein beetje verstopt. Oh ja, dat zou ook wel goed komen eerst. Allee, goed wat. We gaan nog eens kijken naar mijn serie en toch gaan slapen, nee? Slaap allee, gast. Goedemorgen, gasten. Gisteren om een of andere duistere reden heb ik dus niks kunnen filmen. Klaar, ik slaap in mijn bed, ik zei, oh nee, shit. Ik heb vergeten te filmen voor de YouTube. Ja, iets wat, ik heb het gewoon in mijn repstel laten doen. Ik zei, morgen komt nog een dag, kijk wat je er kunt zien. Mama heeft mijn haar geknipt. Ja, het kleine van eens met je old scarrelde wip. Want ja, ik ben juist water. Ik ben enorm kort van huis me. Ik was wel heel diep in huis me, zo echt droog in mijn kelen. Maar, kijk er hier zijn gasten. Het is ruwig, gesneeuwd. En eigenlijk is het veel aan het sneeuwen. Oei, je ziet er niet. Kiekeboe. Ja, het is dus eigenlijk gewoon aan het sneeuwen. Ik ga eigenlijk een toertje gedaan met een daksel met noodwind sneeuw. Maar ja, wij huisarrest, quarantaine. Ik ga vandaag dus wel een keer... Ik ga vandaag dus ook een keer al de filmpjes die ik nog gemaakt heb achter elkaar plakken. Zodanig ga ik kijken vinden dat dat goed is. Dat ik dat online kan zwieren, nee. Wat heb ik ook gedaan? Kijk hier zeg. Miskelpan onder water bijgevuld. Nu moet ze wel nog een eten in. Oh ja, bij juist water. Met een aquariumhunter moet ik ook nog een keer kussen. Maar oh, alles heeft gemaakt. Kijk naar mijn haar, het springt een beetje. Nog iets wat. Ik ga me een greet doen zijn. En ik ga dus even nog een keer een woordje vertellen. En wat dat zien he. Maar kijk, ik zei pijnlijk uit er ook moeilijk een hele vlog in elkaar steken. Van hoe dat ik alle dagen vertellen hoe dat ik me voel. Dus zo kan passen dat dat een beetje vroeger online komt. He. Allee, tot ziens ja. Voilà ze, we zijn hier weer. Kijk, dat filmpje hier heel alles bewerkt en gedaan. Juist de dagstek moet ik er van eens nog bij plakken. En eigenlijk gewoon enorme excuses voor de slechte content, want ik vind dat dat eigenlijk niks trekt. He. Nog iets wat, weet je dan nu dus ook, dat ik corona heb. Ja, meer valt er hier niet meer over te vertellen. Ik had hier een beetje veel shit gepast. Ik had gepast, ik kan met een Playstation spelen, oh wat verdien. En dit doen en de ponies en Maurice en oh. Juist niet met dolle. Kijk, ik hier scoren veel in mijn bed. Kan ik daar eigenlijk een klein beetje onderschat heel in de corona. Nog iets wat, dat is hier dus het filmpje. Er komt zeker weten weer een veel betere content. Zit dat helemaal zeker, hé? Zit dat helemaal zeker, ja. Het dat dus niet wordt, gasten. Zit dus maar heel zeker dat er weer veel betere filmpjes gaan komen. Filmpjes van snowboarden, van mijn dak, zelf, verdij. We gaan dat allemaal in orde brengen. De stabilisatorstok dat je ziet in het filmpje. Ik ga dat zeker weer ook installeren, maar ik zei het is al like, een hele ding al. Dat moet perfect hier en toen heb ik nog daar. Ik heb er nu echt heel sterk. Ik ga er wel een keer doen met mijn gemak. Dat komt allemaal in orde. Dus, bedankt voor het kijken naar het filmpje. Het was voor eerst wel een minder filmpje, nu goed wat.
En tot de laatste keer vergeet je het like aan te abonneren. En als je er nog eens aan hoe het klokken is, als je er maar aan het hersen gaat verdikken.